Zo. Ja, en dan kunnen we dus ook weer gaan met de berichtgeving in het plat. Allereerst even een mededeling van huishoudelijke aard. Oh, Muk. Zometeen, dat komt een sketch. Maar na die sketch is pauze. Maar blijf dan nog heel even zitten. Want voordat de pauze begint, verlaten we weer nog een fantastische prijs, kan ik wel zeggen. Ja, echt. Kijk even allemaal naar een stoelnummer. Want je denkt dus allemaal met voor echt een geweldige, supermooie prijs. Maar nu moeten we snel weer. Want het is code rood. Er is stormopkomst. Oeh, ook al eens te veel gezopen. Wij ik? Ja. Niet ik me herinner. En wel dat ze zich niet herinnert. Ja, dat zou kennen, joh. Ja, dat is toch het ergste wat er is. Hè. Dan wordt ze 's morgens wakker met een kopje en een riethamer. En dan heb ze geen flauw bezijn meer wat ze dan nog heeft gedaan. Maar joh, ik weet er alles van. Die weten dat ook, toch? Ja. Op zo'n moment, dat geldt. De morgenstond heeft stront in de mond. Zeker voor Oscar. In de sketch, 's nachts een event. Oscar, hoe hinkt ze uit? Oscar! Ach, hier beste. Wat ligt ze nou hier? Zo, waarom ligt ze hier zo op de bank? Gadverdamme. Er ligt echt in de bakkar die komen. Bah, wat een putloog zeg. Gadverdamme. Ik moest al wel 6 weken liggen te... Alle, kom op, weer eens wakker. Godverdorie. Kom, weer wakker. Hallo. Oh, wacht. Met 1 op. Zo. Ja. Anne? Ja, ook Anne. Oh. Ja, waarom ligt ze nou hier? Ja, Ja. Waarom kent ze niet gewoon in bed slapen? ja, dat ken ik wel. Ja. Waarom ligt ze hier dan, hè? Ja, ik word niet wakker maken. Zo. Oh, jongen, ja. Minikop. Oh, ja, ik moet drinken. Drinken? Heb ze niet genoeg gedronken dan, hè? Nee, water moet ik hebben. Ja, doe mensen niet dat ik voor dich dat gaan halen. Dacht het niet. Oh, minikop. En Jonke, heb de pien in het kupje. Oh, ja. Moest er nog wat meer inschudden. Ja, daar zit geen over. Oh. Misschien moest ze weer een rotzooi zien. Bab. Oh, ik vind me wel wakker als Obama. Dat is al best, joh. Vraag me af wat toen er allemaal uitgesproken hebt. Ja, maar zeg je wel. Ons in het zien hier. Oh, wat heb ik gedaan? Driefsborrel. En toen netjes even is gekomen. Toch? Dat is toch ding eigenlijk. Ja. Hé, Fred. Help. Wat heb ik dan gedaan? Oscar, Ja, schat. wat is dit weer hier in de keuken? Wat, schat? Ja, hier die bloemen.
Die zit speciaal voor dich, schat. Fijn, Don Juan. Ja, dan. Echt een schone poes. Ja. Nou, zeg, moet ik je even paard niet in de bek kijken, hè? Het gaat om het idee, hoor. Van alle gegeven paard is dit toch wel het hobbelpaard. Trouwens, gegeven, ik durf te wedden, hè, dat ze zelf niet eens weet wie ze aan de poes onkroet komt. Nou, jawel. Die heb ik speciaal voor dich geplukt op het drukweg, schatje. Speciaal voor dich goed gezocht. Oh, Bedankt, werk, hè. hampele mannen. Wat nou weer? Svetlana? Ik ken gar niet Svetlana. Geen Svetlana. Ik ken geen Svetlana. Jezus, wat is er gebeurd? Wat heb ik allemaal gedaan? Oscar, Ja, schat. wat is dit eigenlijk? En dit zijn mijn kleren, schat. Ja, dat zijn ik ook toe udder. Maar wie komen die voor de achterdeur? Ja, schatje, ik dacht vannacht. Ik klein mich boete uit, anders wordt het schatje wakker als ik dat op de slaapkamer doe. Hè? Ja, maar wie komen die zapperaatje na dan? Nou? Oh ja! Nee, het regende heel hels na vannacht. Heel hels geregend. Zeker naadje, wat een weerwoord vannacht. Oh, het regent tegen. Zeker naad. Oh. Ja. Ik hou nog wasboete hangen. En die wordt anders keurig teruggemeld. Oh nee, maar wacht, dat kind wel in het vuur komen. Gisteravond was het heel speciaal. Hier om de bocht, bij de neus en even doorlopen naar rechts en even bovenop. Heel plaatselijke blu. Ik zeg het tegen, zeker nou ben ik gewoon. Wat een weer. Echt. En wie ik toeskom wordt inderdaad terug. Ja. Nu herinner ik me weer. Ja. Ik weet niet wat ik weer allemaal uitgesproken heb vannacht, hè. Maar er moet toch wel een heel goeie rijen voor zijn. Ach, nou stond hij met die bloemelen. Ja, rustig. Goedemorgen, Kevin. Goedemorgen. Kom binnen, jong. Kevin. Goedemorgen, Oscar. Hey, Lekker geslapen. Kevin. Jo, wie een blok beton, zeg maar. Dat zal wel nog gisteravond, hè? Ja, dat was gisteravond wel een leuk feestje. En of dat een leuk feestje was. Ja, wel Ik leuk. heb al lang niet meer zo'n leuk feestje metgemaakt als gisteren. Nou, gezellig. Was chic. Dat dat nu het vleuken van de baas er ook was, hè? Wie had die ook alweer? Dat fruitje van de baan, weet je niet. Wat weet ik niet. Toen stinkt de ganse tijd wodka's met die weg te tikken met een boetelandse naam. Oh. Maar echt ruik wie die met ons midden. Wie kan ik de naam toch vergeten? Ja, ik weet het echt niet meer, weet je dus. Svetlana, dat was Svetlana. Ja, Svetlana, ja. Oh, wat een vrouw, hè? Ja. Een Ongelooflijk. leuke tandje. Dat is geen prullen. Nee, dat is geen prul. Maar daar heeft hij Jurgen het met getroffen. Maar hij weet het ook. Want weet je wat er tegen me zei? Nee. Als me één aan die Svetlana komt, die kan direct vertrekken. Die wordt ontslagen. Die kan zijn spullen pakken en kan gewoon. Oh, ja. Ja, wat zag dat dan? Ja. Maar vertel eens, wat is eigenlijk allemaal gebeurd, joh? Wat komt ze eigenlijk doen? Ik kom niet betalen. Dat kost ik 15 euro voor me voor dat cadeautje. Voor 15 euro. 50. Ja, mijn beurs. Leed van elkaar vandaag. Hè? Ha! Oh, wat heb ik hier? Wat heb je dan nou, hè? Ja, dat weet ik goed niet. Kijk eens even. Een sigaret. What the fuck, wat is dat? Zit nou! Ik was aan een duikboord. Ik heb zo aan een duikboord op mijn bas. Dat
echte meer, hè? Nee, ik weet het echt niet meer. Onvoorstelbaar. Vertel, wat is gebeurd? Heb Safi. Dat ik het. Ik zal maar gaan zitten, joh. Doe, heb schat gemaakt gisteravond. Ah, nee. Het begon met die wodka's weg te tikken. Doe en Svetlana. Ja, ja. De Jurgen, daar lag een lange benoor. Maar die Svetlana, die is weer gegaan met ons. Oh, jee. Dus Jurgen wordt al naar huis, zei ze. Jurgen, daar is een benoerenveen heeft gegaan. Toen had die Svetlana dan maar lang op de zolder gezopen. Ja. En toen, vertel. Toen had ze die weddenschap. De keer van kleiers uitwisselen. Kan je wisselen? Nee. Ik heb een paar foto's gemaakt. Wil ze zien? Ja, ja. Oh. Kijk, Ja, hier is nu alles tamelijk normaal, hè? ja, jeetje. Oh, dat is al niet, ja. Kijk hier, Ja. dan begint het al een beetje minder te worden met ik. Ja. Ja? Ja, ik zie het, ja. En kijk hier, Oh, ja. daar het. Heb zo'n drugsje van haar aan en het in kostuum. Maar wat is er daarna gebeurd, hè? Dat weet ik niet. Oh, waarom niet? Ik ben even gegaan, ik ga eens ook plekken, maar niet zo wiestig. Maar best toen nog lang weer gegaan. Ja, weet ik even, om eerlijk te zijn, ik weet het gewoon niet meer. Ik weet niet meer wat is gebeurd. Ik ben een stuk film kwijt, ik weet het gewoon niet meer. Oscar, Ja, schat. waar is eigenlijk Svetlana? Svetlana? Weet nee, nooit van gehoord. Oh nee, ze jongens wel van dich. Wat toevallig. Hier, dit briefje zat in die pratsnatenbox. Steek daarop. Ja, of als doe dat niet, wets. Nee, dat weet ik. Hier, als jij nog eens zo lekker wilt snorkelen, bel Svetlana. Kusje, kusje, kusje. En dan al nummer. Doe, achterbakse vreemdganger. Doe smerige snorkelaar. Wacht even, schatje. Er is niks gebeurd, hoor. Ik kan het uitleggen, hoor. Ik loester. Ja, Sorry, ja, ik kom eraan. Oester, er is niks gebeurd, hoor. Ik ben gewoon een stukje film kwijt van gisteren. Maar er is niks gebeurd tussen die Svetlana en mij. Echt niet. Echt niet. Och, Is het er allemaal aan de hand? ik kom er dadelijk nog wel even op terug. Hè? Maar dat hoeft niet, schatje. Maar Oscar, ja, die basis zien met Svetlana. hallo. Hallo. En vet. Nee, niet vet. Wat leuk, maar wat komt er eigenlijk door? Ze komen spek met ei eten. Oh, daar wist ik niks van. Jij niet meer weet? Nee, ik niet meer vet. Toen heb je zag je gisteravond uitgebreid zo'n uitnodigen. Dat is zo lekker een beetje voor ons dus maken. Dus ik zou zeggen, anders komen. Maar daar weet ik echt niks meer van, zeg. Oh, maar dat is niet het enige wat hij zich niet meer kan herinneren. Je suis hier, mevrouw. Wat bedoel jij? Heb je ook al geheugenverlies? Doe weet precies wat ik bedoel. Hier heb liggen te flikvlooien, te rollenbollen of te dompelen of wie noemt je het? Doempelen? Wacht, hoe heb ze het zelf opgeschreven? Hier staat het op dit briefje. Hier heb liggen te snorkelen. Gadverdamme. Dicht met mijn mens. Vettige snorkelaren. Mevrouw, uw man heeft gesnorkeld. Ik heb alleen genoten. Ja, dat is best. Svetlana, wat is hier aan de hand? Hier, dit is aan de hand. Als jij nog eens zo lekker wilt snorkelen, bel Svetlana. Kusje, kusje, kusje.
Wat is dat? En ik dacht nog wel dat ik die kost vertrouwen. En doe dat, manneke. Ik dacht dat veel handvol meer als collega's worden na al die jaren dat we meteen samenwerken. Du was als een broer voor mij. Du ongehoebelde buurt. Maar Jurgen, luister. Er is niks gebeurd. Ik weet het gewoon niet wat er gebeurd is. Ja, dat zou ik ook zeggen. Is niks gebeurd. Blijf stoelen. Wat valt u te lachen, mevrouw die Lana? Ach, shit. Mevrouw, u niet begrijpt. Nee. Gisteren was weddenschap. Hij bij Van der Valk in een aquarium gedoken. Oh, Kijk, hier. Uw man altijd grapjes maken. ja. Ja, en hier op deze foto. Hij wil in het aquarium duiken. En hier, deze foto. Oh, daar gaat hij in het water. Oh. En op deze foto. Hij is submarine. Snorkelaar. Dus dat is wat je nog een Oscar, Ja, van de Valk heeft gebeld. of fijn. Ze hebben die beurs gevonden. In het aquarium. Op de bodem van het aquarium. Ja, nou begint me het te dagen heel vaak. Jurgen, luister, er is echt niks gebeurd vannacht hoor. De kind is echt van hem aan. Ik heb me misschien wel misdragen, maar er is niks gebeurd tussen Svetlana en mij. Luister in Jurgen, niks gebeurd. Nou, zo te zien worden echt niemand tot vuil in staat gisteravond. Nog niet. Nou, ik geloof het wel. Maar dat is wel een schone ijzel doen. Kom Svetlana, we gaan toespraak met je rijden. Ik zie ik maandag wel weer op het werk. Oh, nee. Ik lust ook wel gat. En dat jij deze jong fijn voor ons gereed maakt. Allee, kom op. Dit was even niet in het bed gekomen. Wat heb je nou gedaan? Ja, dat doe je een beetje pijn. Ja, dat zal best. Maar kom, laat kijken, want ik geloof het niet meer. Wat is dat? Meneer heeft een tattoo op zijn bad. Wat moet dat voorstellen? Hij is submarine. Oh, meneer heeft een duikboord op zijn bad. Is het gebeurd? Oké. En het doet pijn. Ja, dat zal best, maar doe heb je het goed te maken. Ja, dat is goed. Niet houden. Ik drink nooit met je. Auw, zeg het. Dat is die ook gerooien. Drink nooit. Zo. S'nachts in de van, s'morgens ook in de van. Ja, dames en heren. En is het nu langzaam tijd om de winnaar bekend te maken van de grote revue lotterie 2017. Ellen, een dichte eer om het winnende luidje te trekken en bekend te maken. Nummer 41. Hoe is dat? Stoor nummer 41. Oh, kijk eens hier. Wat Ger heb gewonnen? Kom even de bühne op. Kom maar even de bühne op. Jazeker. Kom maar er even bij. Van harte gefeliciteerd. Ger wint. En het tegoedbon voor een tatoeage van een duikboord op een rechterbad. Laat maar schieten. Alsjeblieft. Dat regelen we weer met de tattoo. Ik zou zeggen, van harte proficiat. Je mag even wennen aan het idee. We hebben nu 20 minuten pauze. Tot zo.